Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Vieda Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. De wedstrijd Sint Top Os zit op het programma. Dat is misschien best wel een bijzondere wedstrijd, want Top Os we traint door George Ulte. Het speelt net zo bot meer, denk ik, maar hoe dan ook, we vermelden het eventjes. En er binnen winterse omstandigheden in Ljout. Hoe groot is eigenlijk de kans dat die wedstrijd teruggaat, Henk de Jong? Wat denk je? Nee, ik ging gewoon vanuit dat we spelen moeten. Dus daar maak ik minder druk om verder. Nou, dat heeft hij dus gelijk aan. De wordt spelen en dus kunnen we zien naar de opstelling van Cambuur. Net zo spannend, want er verhoort eigenlijk niks. Nee, ik liep mooi steen. Ik vond de eerste helft keurig. Eerst kwartier naar rust net. Ja, dan had ik geluk met een goede bank. Hè. Die jongens zijn echt goed, dus die jongens die net starten. Ja, dan kerst ik wat aan. Hè. Maar Thomas Galvez, die wie blesseerd, die had duurt voor de eerste train. Dus ja, dan liet ik het mooi steen. Hè. Dan kan die eventueel naaiwieken. Ja, die Hilderman. Ik dacht, hij komt bij de selectie. Maar toch even net leuk, hè? Ja, maar er komt altijd bot eraan, dat stinkt. Hè? Als een schouder uit de kom hangt, ja jongen, dat is al je oprekt. Dus die Pine, op dat moment kwam hij er wel invliegen, dat kon natuurlijk net. Maar dat is adrenaline. Die jongen voor het hele stadion, die past precies bij deze club. Maar hoe hij is, ja, we moeten dat zien laten. En toen moest het eruit. En met daarna komt de echte Pine pas. Maar dat gaat de goede kant op, ja? Top Os. Ik weet het, Cambuur verleert de uitwedstrijd in Os, maar 1-0 van de ploeg van George Ulte. Toch bengelt Top Os traditioneel jongen weer onderaan in de KKD. Onderschatting, is dat de grootste tegenstander van Cambuur misschien, bij deze tegenstander? Als wij onderschatten, ja, dan ben we een goed wies. Want wij hebben zelf voor een mignoontje in de stond. Dus wij weten dat je altijd normaal doen moet. Normaal en alles eruit wat erin zit. Wij weten dat we net een Barcelona voetballend elftal binnen, maar we kennen terug normaal doen. Alles eruit halen. Ik in wedstrijden, waar we het omzetten kennen. Kunnen we wedstrijden winnen. Maar als we denken dat we wedstrijden samen winnen, dan geven we eraan. En dan geven we naar Hertonie Rulke. Een bijzondere eend in de bijt van Cambuur. Hij kwam een zomeruur van Hertha BSC. En zo werden die del dropt in het noordelijke Ljout. Hoe viel het hem eigenlijk in Ljout? At the beginning was a bit difficult for me to be without my family and friends and in a new country. But now it's really good. I like it here. It's a good team with a good staff. En daar zit hij, achter de striker, Tony Rulke. In de striker die het Afolabi. De opstelling is exact hetzelfde als de opstelling die ter Orneman die we in de wedstrijd zien. Jong PSV. Nou, en dan ontstaat er een wedstrijd waarin we constateren kunnen dat Top Os, de ploeg van oud-Cambuur-trainer George Ulte, bepaald net kwam om lekker mee te voetballen. Het wie al hier alleen nog maar verdediging. Dit is Afolabi, die vrot hem door de verdediging hinnen. Het kotje wordt vrij makkelijk pakt door de keeper Mike Haverkotte. Oh shit, dit binnen dus Marten en Monique, die hebben het Cambuur Valentijns diner woon. Om 20,20 waard de Ossehaas opchinnen. Leuk idee. Maar ja, ik weet dat je naar voetbal niet kennen. Misschien hebben ze dan dit wel mist, maar dan kun je het Cambuurjournaal nooit zien. Dit is balbezit van Mark Diemers. Paaske naar Afolabi, krijgt hem waarom. Naar de linkerkant, naar Stoerla Ottersen. Ottersen met de voorzet. Is het weer Afolabi en dan is het Mercera. Die hier eigenlijk het vizier net goed staan had. Die maakt op een goal en dan hij kans op een doelpunt. Het is een aardige onvalsopzet. Het valt net mooi. Sugges al die reedwitte verdedigers daar in die sectiemeter van Cambuur. Het weer hyper negatief voetbal wat Top Os signaleert, die kamer voor een puntje. Het is het jocht van een leeg geclasseerde ploeg, zeggen we maar zeggen. Het is om Cambuur om dat te verhoren. Er is weer een onval over de linkerkant. Komt die bal uiteindelijk uit bij Pauwels. Pauwels shit. Ja, Scotsje. Meer is net. Toch een poging, zullen we maar zeggen. Nou ja, dat is eigenlijk wel wat het Cambuur ook weer. Die kwam er maar min terug in. Ja, in Top Os, ja, verder komen ze net. Ze komen net in de buurt van Thijs Jansen, de keeper van Cambuur. Nou, deze uitval dan van de Ljouters.
Het uiteraard weer naar Mark Diemers. Het dree- en angelpunt van Cambuur. Leidt hem naar Pauwels. Pauwels die zet hem in de 16 meter. Ja, is het Rilke die de voeten net lekkertje in krijgt. Is het Ottersen maar het Scott dat blokt wordt. Shit naar de zijkant. Jongen, dat uitverdediging dat gaat echt op een Jan Boerenfluitjes manier. Cambuur houdt balbezit via Balk. Even een pirouette eruit draaien. Nee. Wordt blokt. Nou ja, dit is eigenlijk symptomatisch voor het beeld. En dan komt de bal bij, dankjewel, van Esaias. Notabene bij Mark Diemers. En dit weer dan uiteindelijk de grootste kans in de eerste helft. Het schot op de binnenkant van de peel van Mark Diemers. Nou, een geweldige pruts in de verdediging. Want jongens, Esaias leidt een pankleer voor Diemers. Hij doet eigenlijk alles goed, maar dan is het een kwestie van centimeter. Dit. Dankjewel Esaias. En dan uit Harry Marios. Boom, middenkant peel. En zo bleef het 0-0. Nog één onval in de eerste helft dan. Komt er dan nog wat uit. Eventjes Shen. Bal wordt er opvangen naar Balk. Balk zit. Ik dacht vingertopjes van Haverkotten. Schiet op de puts, wilde niks van weten. Balk protesteert verneerd. En zo bleef het 0-0 in de eerste helft. Even Shen rekken te remoen. Ja, ik denk het wel. Er is helemaal een vingertopje ten onzetten. Daar hebben Marten en Monique ook nog. Die hebben de ossenhaas achter de knopen. Dus dan kunnen we terugvoetballen in de tweede helft. 0-0 nog altijd. Ja, het beeld verhoort het net. Cambuur begint met deze vrije trap. Die wordt dan correct pareerd door de keeper. In tweede instantie Mike Haverkotten. Inzet weer van Nieling, centrale verdediger. Maar dit smiet dan weer, krijgt geen doelpunt op. En dan viel je eigenlijk wel een beetje, jongen, dat het een frustrerende jong kind voor Cambuur. Maar goed, de onval bloot, gaande. Diemers, mooi voordraait bij de zinstander. Dan verpleert ze naar de orenkant van het veld. Daar zit Balk. Driegert komt naar binnen. Al lezen, Rilke. Kopbaltje. Ja, meer is het net van Afolabi. En dan is het de keeper die maar weer eens wat tijd onder het rekken is. Daar wie een protte commentaar op. Maar ja, dat hier oorzaam echt het geval was. En Cambuur bijna wanhopig op ziek naar die ene goal. Want dat zou genoeg wezen moeten om deze ploeg van Charles Ulte te ontslaan. Vrije trap voor Cambuur. Meter of 30. Nieling. Ja, dat is echt een poging die het net echt hout snijdt. En zo wordt het stadig gewoon een frustrerend jonsie van Cambuur. Dat moet duidelijk wezen. Beginnen wij de laatste 10 minuten in de officiële tijd. Cambuur bleef onvallen. Topos docht nagenoeg niks in onvallend opzicht. Stiert mij manmachtig de boel te verdedigen. Komt de voorzet erin. Het vromlezen van de Leeuw en het schot. Oei, dat schot hier een beter lot verzinnen. Afkomstig van Nicky Soeren. Die wat op de goal. Zo, dit is mooi, dit is echt mooi. Van de Leeuw laat hem keurig eigenlijk pankleer voor Soeren. En dat schot, ja, hij komt ik net heel lekker uit. Maar dit hier hem absoluut wijzen kan. Dit doet de Leeuw prima. En dan is het schot, ja, dat moet sowieso op een goal wijzen. Nou, dan komen we in de 92e minuut. Dan is iedereen wat zo'n beetje verzoend met een heel teleurstellende 0-0. Maar dan gebeurt dit. Dan komt hij via de holle van de Leeuw. Voor de holle van Balk. En Balk, die weet hem achter de keeper te krijgen. Tussen een verdediger en de keeper in is dat Lietsemansie. Er maar de kop bij. De vreugde is enorm, want dit is zelfs de winnende goal. Dat kan het missen. Mark Diemers, maar de inzet. De kopbal van de Leeuw tussen 2 man in. Dan is het Balk die ter Leonel Miguel verrast. En dan is ik Haverkotten kansloos, want te let. En dan pakt Cambuur de 1-0 vastsprong. De 4 minuten extra tijd zitten er haast op. Er is nog 1 minuutje te gaan. En dan heeft Cambuur toch die 3 belangrijke punten te pakken. Zoenen je denken. Maar dan gebeurt dit aan de linkerkant. Wordt de voorzetter net uithelder. En dan is het daar van Mullen die het min uitkomt maar de passen. En maar een raar kronkelbaltje passeert hij zijn eigen keeper Thijs Jansen. Het is toch desastreus te nemen. Hier de voorzet, ja, die hier direct maar eruit helpen weer kent van Vianello. Maar dan is daar Van Mullen. Hij komt net lekker uit maar de passen. Dat kist dadelijk nog wel goed zien in deze herhaling. Want dan maakt hij een hele grote pasmaatje. Ja, uitrekken, strekken. En dan krijgt hij hem op de boetenkant van de score. En dan is dit de slemiel van de Jong. Dat is net de eerste keer dit seizoen. Maar Cambuur dit hele belangrijke punten lezen. Het eindigt in 1-1 in Topos. Teleurstellend. Dat gebeurt dus te vaak. Nou is het 94e minuut. Ja, dan shippen wij een eigen goal. Die lui gaan 0 keer op goal schieten. Target zo'n goal, 0. Ja, het zit gewoon weer 1-1. Ja, dat komt dus te vaak uit. Dat is Jong AZ, dat is binnen nog meer wedstrijden. Dat is in het begin van de competitie al. En dat is echt zonde, want we laten Saffel lezen nou.
Dus echt, en we zijn in groeien, dus, maar deze wedstrijd is moeilijk, maar het is 1-0 winnen. Is klaar, 1-0. Dan had je na voetballen, eerst helft kansjes, krijgt als geen kansen, want die meesten doen niks. Ja, en dan schiet ze mijn eigen goal en daar baal ik echt van. Maar ja, mooi Sofie komen dat ze nog een keer bij hem goal komt. Nee, maar daarom zei ik zijn Gabi vooruit, dan kan je in ieder geval druk op de bal houden. Maar de verandert achteruit. Maar dat komt tegen omdat hun natuurlijk met al je spitsenspelingen is. Zei ik vrij. Dus ik snap dat ik wel. Maar als niet voor de voorzitter uithouden, ja, en dan mag ze hem goed rijden. En dit is de stand. Volendam onder de leiding. Dordrecht is nou de nummer 2. Cambuur zakt via dat leaguespul naar een 5e plek, 44 uit 26. De nummer zit nog altijd Vitesse, min 12 uit 24 wedstrijden. En wat zag hier dit Cambuursjournaal. De eerstkomende zinstander is Jong Ajax op de Manditejoen. En de bewijder Ties weer bij een nieuw Cambuursjournaal. Graag gedaan. Het Cambuurjournaal waar mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Vierda Vermogensbeheer.